nos quieras un regalo simbólico na Isorna. Lo que nos também doen is Isorna. Y señor Luis Santos Sánchez, señor Lamoni y monseñor também bisti e tres últimos Isorna. E tres últimos Isorna que também dan também bisti lo que nos llama un petje di yaya. Un petje di yaya. Het cadeautje is een beetje symbolisch. Het is het hoofddoek. En een hoofddoek van een yaya. Ik zal later uitleggen wat het allemaal betekent. Maar zo staat, de yaya, de song de yaya nos, de song de reemplazar de mama. Die is surna aqui, a yaya nos, paciente 82 anos. Paciente 82 anos, is surna a yaya nos. Terwijl nos de keren, agora aqui, coronana, como a yaya oficial de Eterna Dias. Entrusca simbolicamente a coronana como a yaya estava yaya nos durante 182 anos. Dit is een hoofddoek genaamd Petje di Yaya. Yaya was, laten we zeggen, plaatsvervanger van de moeder. En de Yaya was degene die op het kind lette. En soms zelfs melk gaf. En daarom willen wij op deze manier, op een symbolische manier, afscheid nemen van onze Yaya's. Ja, degene die 182 jaar voor ons gezorgd hebben en ons als een goede moeder hebben behandeld en vertroeteld. Kurser Mutahaya, Petje di Yaya. Aunque no te lo venos, nada si Yaya nos una oración. Al zijn ze straks heel ver van ons, 9000 kilometer, ze zullen ons blijven vertroetelen met hun gebed. En dat mogen natuurlijk die andere zusters ook doen. Cinturende en een petje. Die Yaya. Dan zijn we een paar Yaya extra gedaan, hè? Goed, zo. Een extra Yaya, even kijken wie dat is. Oh ja, dat is een heel belangrijke Yaya. Dat is degene die centen let. Mi quiero pedir todo el presente parlante para y dona un tremendo aplauso para Masya Allah, ang ginas lang pa coronamos siya.
trabalho com nós durante 82 anos. Mita que era com um bonito recuerdo com a trabalho em casco. Nalo pone riba kashi, agora pone comida, com nalo que da mira, com coração tá agradecido por tanto bonito gesto e trabalho com nós conosco. Danke schön. Dus nogmaals, een hartelijk bedankt, zusters en zeker het bestuur, dat 182 jaar terug het bestuur genegen was om de zusters hier naartoe te sturen. Onze hartelijke dank. En u hebt kunnen zien, we zijn er heel erg dankbaar voor. En u weet wat voor werk de zusters allemaal verricht hebben. Ook als ik hier de Suriname daarmee, even verder met het verhaal. Nossa lubida fuera o opibe e Suriname, dat dames naar relativamente jong. De facto, nanta bata sali bij foi na kas, foi na família nan e nanta bata bij pas sempre. Nanta bata bij pas sempre. Dus o tempo na ya, não tá tem bij mento com vakansie. Ja, que me nanta bata dedicar na vida a Deus. E Deus te chama de uma missão para for e nada do na vida, nós não temos país estranho, país que não sabe que nada vai passar de e nada aceitar, nada vai assim na chamada e nada vai servir Deus de nome ao seu povo, de nome de Deus. De momento aqui, nós vamos seguir com cantiga mais de cor Santa Família.